Een dream kan uitkomen, maar hij kan ook uit elkaar spatten. Dat joen om deze tafel. Hij die Bunezig van het Amelon die ruilen een dik betellen baan in om dremen van traumatiseerde baan uitkomen te litten. En Paul van Dijk die hiep de Frieske Bennenboekenwieken bij ons en dat doet hij net terug te lezen, maar terug te jongen. Ja, bijzonder. Goejoen, dit is Wient op de dag dat de sportieve dream van SC Heerenveen heel tijd meer uitrint op een nachtmerrie. Want wordt de club krijgt als ADO Den Haag een Chinese dinky-toy. Sinds de Chinees Wang er de baas is, heerst er onduidelijkheid. Daar komt bij dat vorige week in Peking tot ieders verbazing deze man zich presenteerde als de nieuwe assistentcoach van ADO. 一个是学习参考，另外一个就是自己作为一个助理教练，一个很重要职责就是你能不能就是说提供一些建议，有改变或有完善的地方。 Alfred Knor, welkom. Je bent adviseur marketing en imago en ik een crisismanager. Nou, die kinderen wel broeken bij Heerenveen. Je bent nog net bellen, heb ik begrepen. Ik ben nog net bellen. Nee. Maar je hebt ook een Jelle hier in de directie zitten bij Cambuur. Dus je weet wat het is om in zo'n complexe situatie te werken. Ja, wat betekent dit nou voor het imago van SC Heerenveen? Dat we nou weer dat verhaal hoe de Chinezen krijgen en we jaren krijgen van Jelke van der Wiel. Het is een broodje aan verhaal. Wat is dat toch? Nou ja, ik denk dat op dit moment zichtbaar is dat de communicatie onderling alleen nog maar meer via media verrint en dat de man net met mij aan oor praten. Dat zo'n ze eerst eens wel maat in het belang van de club, denk ik. Want daar draait het om. Het belang van de club is het allerwichtigste. En ze binnen net meer in het dienst van de club bezig. En dat is jammer. Ja, maar je bent dus een crisismanager, hè? Maar ja. Hij het eer bij klussen samen mooi maken dat het zak is? Nou, het kan soms mal geen. Ik vertelde Sakrek nog even van tevoren in het café dat we momenteel ook weer in een crisisklus voor een opdrachtjouwer zitten. En dat één keer in de media dan de ruis komt, dan kan het alle kanten opgaan. En dan gaat het erom dat de regie weer terugkrijgt. En ja, dat is met Heerenveen. Ik zei de regie moet terugkomen. En dat begint terug dat die man met de wijswijze, die moet het eens worden of net eens, maar dan moet ze opstappen en de rond die Jan en oren. Ja, nou dat schiet het te gebeuren, hè? Noodzakelijk. En het verhaal van die Chinezen op zich. Ja, ik heb altijd geleerd, lang lien weer dat trouwens die Cambuur-tijd is, dat juist in de introductie. Maar ik heb altijd geleerd van, dan was met Elsen praten die een idee had om Yield naar die club te brengen. Dan was het dan nog heel goed afwegen, heel goed zijn, was er maar het wel was. En Jelke van der Wiel had het gelijk dat hij zei van natuurlijk wil ik hier net van een Abelense stadion nou, nooit het te nemen. Nou, dat gebeurt echt net, dus daar hoeft het net in over in te zitten. Maar dan was het wel onderzoekje wat dan wolk in. En dat had dan onze vriend Dijkstra Egon weer zijn in de media. Van, ja, maar we willen het onderzoekje. Tot Zafira we altijd nog nee zeggen kunnen. Ja. Nou, daar is ook wat voor te zeggen. Ja, want het is, nou, laten we gewoon even het plansje. 24 tot 30 miljoen euro zouden dan die Chinezen als een lening Jan willen. En dan hoe ze net eens als bij ADO Den Haag een directeur te leveren. Wat is daar mis mee? Nee, er is niks mis mee. Zolang het net van invloed is op het beleid, dus dat is zelfstandig blijft in die technisch voetbalbeleid en ook in die commercieel zakelijk beleid, dan is er niet aan de hand. Nee. Het gaat om de vertaling. Dus als de mensen oprecht binnen en zeggen wij willen voet aan wal zetten in Europa, maar uw grote concern. We hebben bekendheid nodig en dan krijgen we sportverbroeken. Daar is op zich niks mis mee. Maar dan gaat het door de invulling hoe dat dorst. Ja. Ja. Maar wat je dus nou begrepen, hè, de reactie van Jelke van der Wiel die vrij helder, hè, het is een broodje aap verhaal. Dan zag je dat het volle meer te krijgen het maar de botsende ego's in zo'n bestuur die het elkaar nou maar modder beginnen te besmieten. Of heb ik dat verkeerd? Nou ja, ik denk net dat het een broodje aap-verhaal is. Ik denk dat het gewoon best wel serieus wezen kan en dat je met die mensen praten moet. En het is jammer dat het nou weer broekt wordt in een onderlinge confrontatie om elkaar de maat te meten. Dat is net goed natuurlijk. Zullen we eens even zien wat Jelke van der Wiel er zelf van zei? Ja, prima. We hebben een reactie van hem. We staan voorop, dat we mensen gewoon uitnodigen van een kop koffie. Wat willen die mensen? En we hebben hier het Abenstadion en morgen heet het Ho Chi Minh Abenstadion naar de Noorden leidt. Nou, wat dus betreft never nooit net. Waar ik nou een trots op geven, dat is Heerenveen. Ja, de trots, Heerenveen. Ja. Ja, dat begreep ik wel, wat er zei. Hij is al in de krek iets te voorbarig in van never nooit net. Eerst onderzoekje. We kunnen mooi gezegd onderzoek alles en behoud het goede. Nou, dat je het jerk voor. Nieuwsgierig wezen wat hij niet mensen te vertellen. En vanuit die nieuwsgierigheid van nou, jongens, is niet. Mas net van. Dat heb ik in die tijd bekend bij mij, dat kom ik zo'n lidse ondernemer dan wel eens zien. Soms erin zijn verhaal. Dat men krijgt luchtballon, spelt er even zien of het ontsteken en het ploft en het is niet. Ploft. En dan moet je het dus net in de mediabroeken. Maar even op tafel. Heerenveen, Cambuur supporter, wat is het?
Ik ben net een voetbal. Nee. Nou, van Ameloon, ik weet het. Waar ben je dan meestal van? Hè? Nou, ik weet het niet. Ja, Jan Bruins zit bij Cambuur, hè? Ja, dus dat is wel een precies. populaire club, ja. Maar het viel jou, had je dan even zeggen, nou, het crisisdeel, er is crisis, liep het mij, maar het imagodeel, hoe gaat het? Ja, dat is nou slecht, want ik bedoel, het gaat nou alleen nog maar om macht. Het is geen orenmacht. En eigenlijk mag daarvoor zeggen, jongen, dat is samen niet dat onmacht. Houd er mee op. Beleid en visie, dat is weer nodig. Dat worden de supporters, dat worden de sponsors. Beleid en visie, wij brengen we die club naar daar. Wat willen we bereiken maar in Daar gaat het om. Het gaat net om macht en ego's. En hoe lekker dat het plus zit en dat soort zaken. Dat moest 4 van die wijlitten. Maar kan het er goed komen, denk je? Dat kan er wel goed komen, want het VN had natuurlijk een prachtige historie. Die historie verdwijnt net. Die historie die bloot altijd. Alleen dat het nou wat minder is. Hier in de laatste jaren, en als daar weer terug heen komen kist, dan krijgt de historie echt weer de glans naar het heden toe. Dus het kan nog best goed komen. Ja, maar het knuffelimago? Maar op dit moment is het even verdwenen. Ja. Knuffelimago is er natuurlijk net. Mensen hier vroeger van het VN. Dat we de blije club, de Cornelsen in uit en inrennen. En gemoedelijke mensen en vriendelijke supporters. En ik ga zelf ook op de tribune tussen de NAC-supporters zitten. Na de tijd mij aan het bier. Geweldig. Ja. Water ik woon, weer niet belangrijk. Maar wat nou juist is dat imago zich verplaatst naar orenclubs. Ik zag van de weekend televisieprogramma met Jan Smit van Heracles. En Heracles die had dat knuffelimago van Jereveen nou wat doorgenomen. Ja. Van laagdrempelig, toegankelijk. Maar ja, wat gebeurt er als Smit ooit eens voortgaat, wat dus nou in feite naar Riemen van der Velde gebeurd is, dat is een man die zit te boppen. Ja. En die houdt alle touwtjes goed in handen. En als je het vierde lid, dan gebeurt het dus kennelijk dit. Ja, maar dat is toch een beetje oppassen als het maar één persoons macht. Van het is beter om de macht maar in te delen. Valt er iemand waar, gebeurt er wat, dus dat al hier teruggaat. Ja. En dus er mag men net uit lang waar komen. Nee. En dat lang waar dus regeert op afstand. Ja. Daar is niemand bij gebaat. Nee. Nou, we smullen er denk ik nog even van. Het is voor de echte supporter is het pijnlijk, denk ik, om dit zo te zien. En jou, ja. Ach, als ze zoontje in oktober weer van Feyenoord winnen, dan zucht de vrouw dat titellijk weer wat door. Zij is het, ik met mijn voetbal. Nou, wij, bedankt. We wachten het wel. Joen, Chinees? Nee? Nou, misschien. Ja, misschien. Ja, bloot altijd lekker. Ja, dadelijk dan mogen we weer een duim meer in het Londense leven van Ted Roosendaal. Zij verwerkt het in de Engelse haatstad haar levensverdriet naar een theaterstuk. Ja, we zullen het nou hebben over dromen die het uitkomen. En dat dacht ik maar Heidi Bunezig. Ja, ik hier te fonetisch opschrijven, maar ik kon het net zo goed uitspreken. Maak het net uit. Je bent directeur van een stichting. Ja. Dream for Kids. En nou, ik ken wel van die stichtings die te verzwaren dat ben, die het ziek binnen. Dat die een geweldige duibeleving. Maar Dream for Kids koe ik nog net. Wat doe je? Oors als Big Leagues doen wens. Wat wij anders doen is dat wij kinderen die een traumatische ervaring gehad hebben. Dus die binnen misbruikt of mishandeld of een ernstig rouwtrauma, verwaarlozing. Dat soort kinderen die geven wij een droomdag. En die hebben nog een hele toekomst voor zich. En door de droomdag, die onderdeel is van een behandeltraject bij een therapeut. Het is altijd onderdeel van een traject. En als de therapeut denkt, dit is het moment dat het kind die stap naar die toekomst weer kan zetten, die naar je start kan maken, dan kunnen ze een droomdag inzetten. Ja. Kun je een voorbeeld, Jan, van, want je hebt 1000 dieren, we zorgen aan de 1000ste keer. Kun je een voorbeeld nemen van iemand die je echt rekken hebt? Ja, wij hebben heel veel voorbeelden met één jongetje die wilde graag een groot gebouw opbreken. En die wou dat doen met zo'n grote kogel, weet je wel. Ja, heerlijk. Dat mocht hij doen. En hij mocht het nieuwe gebouw ontwerpen met een architectenbureau. En dat had idee. En die is nou junior architect van Rotterdam worden. En heeft ook een doel voor ogen weer. En dat proberen we ook altijd. Dat een kind weer toekomst krijgt. Dus dat hij wil nou architect worden. Doet zijn best op school. Het een toekomst voor de boeg. En dat is wat we altijd proberen te beogen. Ja. Maar we hebben het nou over trauma's, want doe een wens, dan zie je heel vaak nog een slank in de neus. Ja. En dan het laatste jaar hier of zo. Dat ze dan nog te leven, vreselijk. Ja. Maar ja, die trauma's. Die zijn onzichtbaar, hè? Ja, die zijn onzichtbaar. Ja, dat klopt. Maar we hebben het dan over? Ja, we hebben het over, als we het even over cijfers hebben, worden er gemiddeld 2 kinderen per klas mishandeld per jaar. Gewoon in Nederland, hè? En dat is allemaal heel onzichtbaar leed. En aan de voorkant zie je van die kinderen helemaal niks. Die laten dat ook niet zien, die praten er ook niet over. En aan de achterkant is er heel veel leed. Ja. Ja, wie wij het nou over hebben, de cijfers, die worden bekend. Ja, misbruik. Misbruik? Ja, misbruik is verschrikkelijk. Rouwtrauma. Als een mama zegt, haal even je zusje uit bed en het zusje leert dood in bed. Dat soort dingen. Dat ben echt trauma's voor kinderen. En sommige dingen zijn voor kinderen gewoon heel verdrietig. En voor andere kinderen is dat een trauma. Ja. En we hebben een meisje nou die papa is overleden. Die zij alleen thuis waren met papa. Opeens, weet je, dat soort dingen. Dat is verschrikkelijk. Ja. Dus die kinderen krijgen dan therapie.
En in die therapie is dus, in het begin van het trauma is natuurlijk een droomdag niet aan de orde. Maar in de loop van de therapie, als een therapeut aanvoelt van nou is de nieuwe start mogelijk. Ja, dan gaan wij het onmogelijke waarmaken voor de kinders. Ja. En dan hebben we het niet over een leuk dagje Efteling of zo. Nee. Dan hebben we het echt over hele bijzondere dingen die ja, want de toekomstige keer hè, dat we dit weekend zullen we gewoon even zien naar wat er gebeurt is. Misschien wel even, zei ze, waarom dit famke krijgt. Even kwart? Dit was een hele ernstige vechtscheiding. Vechtscheiding, Ja. Oké. Nou, dan zullen we het famke die daar van al even. Ja. En ik kan alleen nog, alleen nog, alleen nog. Ja, prachtig. Prachtig Ja. om te zien. Wat, ben je er zelf ook de hele dag bij? Nee. Ik Net ben anders? in aanraking gekomen met Dream for Kids. Omdat ik zelf een droom deed voor een meisje dat het heel erg nodig had. En de wereld ook heel veel effect op had. Wat moesten jullie dan? Kinderen worden vaak pest ook in de klas. Hè. Ze hebben vaak een kwetsbare positie in het hele leven. En dit meisje zat net bij een nieuwe pleegmoeders. 2 pleegmoeders, 5 maanden. En dan mocht ze ook blijven. Want ze krijgen natuurlijk pas een droomdag als we weten. En de situatie is stabiel en blijft stabiel. Hè. Ze gaan niet terug in de mishandelde situatie. Dit meisje had vreselijk veel trauma's. Dat is ongelooflijk. En was 7 jaar en die wilde prinses worden de hele dag. En jeugdzorg AZ betrekt de school erbij, want ze wordt een beetje pest of een beetje teruggetrokken meisje. Nou, toen we de droom kwamen halen, waren ze ook helemaal in zichzelf gekeerd. En in de loop van die dag kwam ze helemaal tot leven. En we hebben ook nog ieder jaar een clubdag. En deel ontmoet ik haar weer in haar pleegmoekers ook. En toen ging ze alleen op het podium met Frans Bauer staan te dansen. Ja. En toen zat ik echt met open mond zo te kijken naar die moekers van, wat is hier gebeurd? Ja, En die waren allebei aan het goelen. En die zei, dit hij jou deed, weet je wel. Ja. Maar dat heb ik natuurlijk niet deed. Maar dat is wel het effect van een droomdag wezen. Ja. Maar dat het had je echt de een Wolta ommekeer zet, is. want je Ja. hier een eigen bedrijf, Ja. dat roem goed. Je verdient een soort geld, misschien wel meer op één dag als in de maanden misschien nou als directeur. Zo is het, ja. Dat klopt. Inderdaad, dat klopt. Ja. Wat had je dan te zetten om dit te doen? Ja, het is zo bijzonder om zo'n kindje in één zo'n dag. En dan denk je, wat is nou een dag, hè? Maar zo'n kind heeft niks. Hè? Als wij de droom halen, krijgt een kind die aandacht al. Dat is wel heel bijzonder. En als zo'n dag helemaal in het teken van een kind, waarbij je heel veel dingen metnemen, hè? Toekomst, maar ook hoe gaat het nou en hoe kunnen we erin inbreken eigenlijk. Ja. Als je ziet hoe zo'n meisje open opbloeit, ja, dat is gewoon de hele dag. Dat horen we ook van alle andere vrijwilligers hoor. Dat is gewoon de hele dag Maar het is stralen. natuurlijk één dag, hè? Dat is- Ik wil nou ja. net al te kritisch wezen, maar het is één dag, dan ben er nog 360. Ja. Hoe gaat dat dan verder Dat maar de klopt. rest van de dag? Nou. En wat is er voor effect met bereik? Ja, we horen van therapeuten dat het heel positief effect heeft. En we onderzoeken nou ook het Radboud onderzoekt naar het wetenschappelijk effect van de dromen. En de eerste resultaten zijn echt verbluffend. Dat is echt fantastisch. Ja, Wat kun je zeggen? ja dat is bijna 50% van de kinderen presteert op school veel beter. Nou, één dag Ja, een ja, dream. maar er zit dus een traject Het is veel achter. meer dan Ja. dat, ja precies. En het is een onderdeel van het hele traject. Ja. Hè? Dus, dus op het juiste moment inzet en er wordt op teruggekeken als er een keer een dipje is Ja. voor een kind. Ze krijgen een fotoalbumpje, ze krijgen een prachtig. video. Weet je, dus Paul, maar dat is de klas, hè? Ja. Ja, daar wat een P in de klas zitten die het Ja. een trauma maken. Hè. Ja. Herkent je er iets in? Of? Ja, van sommigen ben weet je het. Ja? En gewoon ben weet je het net. Nee. En dat is wel heel... Hè, door zei ze dat nou. Dan kies ik Ja. dadelijk denken van nou wie goh. En hoe zoen je Ja. ze helpen? Ja, hoe zou je ze helpen kunnen? Ja. Ja. Ja, dat bloedt heel lastig. Voor een onderwijzer heel lastig omdat... Ja, en het lijkt het traceren. me echt heel zwier. Want ik heb begrepen dat de oren collega's, jouw vakgangers, die het net lang volhouden. Hè? Die doen al die mooie... er binnen wel verwisselingen, omdat je Ja. zit er zo met je hart erin. Dus je wil alles voor de kinderen doen. Ja. En terwijl je het ook een soort van zakelijk moet bekijken. Hè? Want Ja. dus dat is wel een afweging. En ik heb nog net toevallig 3 droomdagen weer deed. Maar normaal doen wij op kantoor 1 droomdag per jaar of zo. Dus wij doen het niet de hele dag natuurlijk. Hè? Wij moeten zorgen Ja. dat het kan gebeuren. Dat die 400 vrijwilligers van ons, die ik een ontzettend hard onder de riem wil steken trouwens, die het allemaal voor niks doen. Dat die hun werk kunnen doen, dat die droomdagen kunnen realiseren. Maar het komt wel vaak dichtbij, ja. Dus daar moet je wel met om kunnen gaan. En het is lastig. Ja. soms. Nou, maar het is in ieder geval Ja. prachtig dat je het doet. Het is prachtig. En op naar de tattoos en succes. Ja, dankjewel. Oké, Doen we. succes dan maar. Dankjewel. Ja, mooi verhaal. Ja, een mooi verhaal. Dat is wat verdrietig eigenlijk. Maar ja, daar komt ook wel weer wat moois uit. Want al de hele weekend ben we bezitten bij Ted Roosendaal in Londen. Want ja, zij ging daarheen omdat ze leeft, dus verdriet hier. En dat woe ze verwerkje. En dat kan ze verwerkje in een nice stick dat ze schreeuwt. Nou, verslagjouwer Eduard Rekker, die volgen haar op de reis daar in Londen.
Of dat nog mijn zus, een vriendin, mijn vriend, vrienden, collega's, wat dan ook. Als een oor gelukkig is, dan is het me wel goed. Dan doet het net zo hoe ik me viel. Dat wie altijd wat ik deed. En hier in Londen, ja, wie die mensen draaien net, hè? Dus ja, daar hoeft hij ook niet hier nog aan te passen, want die mensen bent er gewoon net. Dus dan komt ze bij die zelf uit. Dus dan gist waar we toe graag was. Goed. En toen zei ik van ja, misschien is Londen wel zoals sommige mensen gewoon onder druk zitten naar een afkikkliniek, maar die leren de naar je dingen, ons zal leerde ik je naar je dingen, zoals me minder aanpassen. In Londen is dat in de kundekamer Marcel van Limbeek. Hier is de vaste loodstechnicus van Tori Amos. Die vroeg ze 24 jaar geleden van Ljout naar Londen en had er een eigen studio. En op een gegeven moment dan, je krijgt ook op Facebook wel vrienden aangeboden. Ja, hè? ja, van, wil suggesties. Jij, ja, suggesties. En jij was dan een suggestie en we hadden, ik weet niet meer het nummer precies, maar iets van 80 gemeenschappelijke vrienden. Ja. Jeetje, nou, ja, hoe kan dat nou? Ja, hoe kan dat nou? En ik dacht net via dus misschien had ze wat tips. En ik dacht, nou, misschien mailt die man me helemaal net iets weer waarom. Denkt hij, nou ja, het is alweer wel. En of misschien stuurt hij me een berichtje weer waarom van, oh ja, nou dat is wel een goede pianist, die zoest wel eens. En dit is zijn nummer, die kies wel eens bellen. Meer die ik ook net verwacht. Maar Marcel zei, kom, laten we gewoon eens even, kom eens even bij mij in de studio. We doen eens even een biertje in de pub. En toen ontstien er eigenlijk hele oren dingen wat ik helemaal niet bedenken kon. Maar daar hebben we het niet eens goed over gehad. Maar het lijkt mij ook heel leuk om een keer weer met Friestalige muziek of Nederlandstalige muziek of Engels of iets te combineren. Misschien iets te doen met verschillende talen. Dat lijkt mij ook heel leuk. Ja, dus, want daar gaan we het ook aan. Dat we zijn zo ook wel heel leuk geweest om hier in Londen mooi Fries noemen te maken. Ja, weet je wel? Ja. Dat lijkt natuurlijk ook wel heel erg leuk. Ja. Dus we gaan wat doen, zonder meer. Juist leuk om technisch... Weet ik me vroeger heel druk maken over, dus ik, familie, vrienden, neem maar op, maak ik me ook altijd druk over wat vindt het publiek ervan. Is het wel goed wat ik doe? Vinden ze het ik stom? Slaat het wel ergens op? Misschien is het belachelijk. En nou denk ik meer, ja, ik ken het meer als gewoon een meisje wat er in mijn hart wennet. Ja, we gaan even kijken naar het uitzicht. Oh ja, kijk. En dat is, ja, maar daar woon ik vlakbij, hè? Ja. Ja, waar woon je dan? Nou ja. Dus Broadway loopt daar. Broadway Market loopt dus Hackney Road zo daar. Hartstikke leuk hier te zien. En hopelijk tot snel. Ja, we houden contact. Ja, succes met je show. Ja. En ik ben heel erg van plan om te komen kijken. Nee. Oh, leuk. Ja, nou, dat moet je zeker laten weten. Ja. En op 11 november is de première van Nachtvlinder. Morgen het vierde en ik het laatste pad van Usrige Ted in Londen. Ja, we bedoelen eventjes in de theatrale sfeer, want het is de Bennenboekenwieken van start gong. En op tal van squalen waard het viert maar muziek, theater en van alle je speeltjes. Ik praat er aan zeker hoe de kracht van muziek, maar Paul van Dijk. Maar nou zorgen we eerst even op de basisschool het palet in Ljout. Hoe is het daar in? Het begin van onze kinderboekenweek. Raar, maar waar. En dan hebben wij ook altijd proefjes in de klas, hè? Allemaal snippers. Ik heb even jouw haar nodig. Wat denken jullie dat er gaat gebeuren als ik nu de ballon boven de snippers hou? Dat die kapot gaat. Dat die in de lucht gaat zweven. Super zal een ballon pakken. Statisch. Ballon. Je haar gaat nu helemaal naar boven, Isolde. Tegen de ballon aan. Omdat hij statisch is. Ja, doe maar. Trekken. En... Ja, lekker spektakel daar. Ja, ik weet niet of ze dat bij hem in de klas doen, maar dat is de doorspal. Omleiding is een vaststelling die je in jou in het Joop Huisman Theater in Warkum. Mooi muziek. En ik heb altijd geleerd als Heid. Nou, alle jongen vallezen, zeker als Heid is dat heel belangrijk. Ja. Maar ik ben nog ook nog beginnen te jongen. Dan maak ik eventjes... Kom op, Roelof. Nee, ja, ik heb weinig schaamte, maar dan... Die stapjes. Ook die stapjes. Nou, vertel, want er is een grauw bakbeest mooi. Ja, dus we doorgaans naar de Veske. We hebben komend weekend een optreden in het Joop Huisman Museum. En voorles,
muzikaal voorles optreden eigenlijk is het. Ja. En ik weet net of dat er al is, maar wij hebben het uitgevonden in ieder geval. En, want op is bijna boeken schreeuwen, hè? Ja. Vliegen hier heeft het boek schreeuwen van de Frieske... actieboek, voor de Frieske boeken. Jongen met de toeter, hè? Wondertoeter. Wondertoeter, prachtig verhaal trouwens. Thanks, ja. Maar even hoe die muziek. Wat is de kracht van muziek ten opzichte van het lezen en het onthoud van de band? Nou ja, als je elk heeft zijn charme. Hè? Voorlezen kan natuurlijk een hele mooie, intense ervaring. Waar het die mooi vertelt. En dan kies daar ik ademlezen naar luisteren. Maar ja, ik vergelijk het met een film. Hè? Zet daar die muziek eens onderwij. Dan kan het beeld wel heel minder interessant worden. Ja. Of onder dit gesprek zetten ze een akkoord. Nou, dat is een spannend versje. Nee. Dat is toch bombastisch. Maar eigenlijk wat vrolijk. Ja. Nou, dat is wel mooi. Ja. Dus die muziek die heeft gewoon een heel soort invloed. Ik op als het een verhaal vertelt of als het een basket heeft. En hoe doe je dat als het voor de klas is? Lezen of zongen? Nee, dan is het meer een lecture. Hè? Dan, ik les op middelbare school in Balk. En ja, daar ben ik net muzikaal dwaande. Maar... misschien wel een idee. Ja. Misschien maar het is toch zo dat als je Big Leagues een tekst leren moet, dan skin je toch beter jongen te kennen. Ja. Als gewoon de hele tijd. Ja, de perfecte manier om iets te onthouden, denk ik. Ik denk dat als je een basket hebt en dan vertelst het en stel de soest jongen, ik geloof dat het dan heen bloedt. Ja, hoe zit het eigenlijk met jou? Muziek versterkt de tekst. Ik juist hier in Paradiso in Amsterdam mijn concert. En de Dublin Legends, dus de opvolger van de Dubliners. Heerlijke, warme Ierse folkmuziek. Ja. En daar zit ik dan sure, en daar ben ik hartstikke blij van, als oudere man, dat ik dan sure dat de gasten binnen van 18 tot 30, dat de helft van de zaal daaruit besteedt. Maar echt dat die oude liedjes als een stuk cultuur omarmd hebben, dat ze werkelijk meisjongen kennen. In een feestsfeer. Dan denk je, oh, wat geweldig is dat. Dus ik begreep het heel anders, mijn muziek en tekst heel sterk oorkomst mij niet badschip. Ja, want dat is nog voor u eventjes een stik uit, omschrijven was dorst. Komende sneun en snijn hebben we dus een muzikaal valles optreden. Ik vertel kwarte verhaal, maar de meeste van de verhalen binnen eigenlijk dus verpakt in vermomd als versjes. En welke jij hebben we nou? Het keusgebied van Melle. Oké, nou zit even. Ik wil je hem graag vertellen hoe het keusgebied van Melle zijn tosken voelen heel acuut. Op een dag zien moeilijk uit. Dit is net best, zei dokter Pik. Ik hoop je dat er net van schrikt, maar die tosken groeien net weer om. Succes ermee een goeie man. Doet Beppe die medisch bellen, maar Melle haar vertellen dat er graag chips en koekjes eten woe, maar dat er net meer kaagje koe. Dit is wel wat, zei Beppe jet. Melle jonge koel maar net, ik heb wel wat voor die. Dat helpt hij maar de ieterij. Ik wil je hem graag vertellen hoe het keusgebied van Melle. Er is geen meest die het weet. Maar hij had Beppe haar gebit. Nou, ik weet het dadelijk al. Melle, die kan wel even de tijd af van een liedstrauma. Ja, kom maar op. Oké, hartstikke mooi. Nou, super. Dus Sneun, S9, kunnen nog mensen in het Joop Huismuseum, kist van elke kwartier te waan, kist erheen. Er zijn in meerdere musea eerder van alles te doen. Je hebt het zuiver, nuver, just verbalijke museum weekend. Zo'n museums door een mooi en check de website. Kom al hier en dan lekker mooi jongen. Ja. Nou, het is de drempel die ik nog even noemen maat om te jongen. Dus ik weet het of de jongens het leuk vinden. Ja. Allie, bedankt voor je verhaal. En geen trof ont die 2000ste heen. Dat is prachtig. En nog volle meer, dit volgende. Oké, hartstikke bedankt alweer. Dit wie biedt weer voor Joen. Dank voor het zien en een hele mooie Joen verder. En net onder Chinees. Alweer. Moord, imiet, Wietse Visser, wat een al hierop voelt in de media.